Hoi, lieve mensen. Nog een video. Ik wil het hier even hebben over. Ik wil eigenlijk even verder gaan op mijn ervaring met VNV Nation. En vooral het stukje waarin ik vertel hoe ik VNV Nation heb ontdekt. En dat ik dat ontdekt heb door iemand waar ik me erg minder waardig bij voelde. In vergelijking. Oké. Ik doe deze video's allemaal uit een losse pols trouwens. Ik heb totaal geen script, dus ik bied me excuses aan als het soms traag is. En ik ben aan het denken over hard ook. Maar ik wil gewoon even iets delen. Dat is de belangrijkste doel. Dat is het belangrijkste doel van deze video's. Dus wat hebben we hier? Ik zit nu even op het forum waar ik op actief was. En dat is het forum van Opeth. Hier staat het, Opeth. En nou ja, dat is een metalband uit Zweden. En maakt niet uit of je het kent, maar het is wel belangrijk dat je weet, het is een metal forum. En dit is een topic op dat metal forum, genaamd Favorite Band in Each Genre. Nou ja, oké. Dus iemand heeft gevraagd, wat is je favoriete band in elk genre? Nou ja, klinkt heel breed, maar als je dan gaat lezen, dit is de eerste persoon die heeft deze topic gemaakt. En dat is Metal Wrath. Nou ja, dat zegt misschien al iets over zijn voorkeuren. Niks mis mee. En hij zegt: What is your favorite bands in each genre? I thought this would be the best idea for a thread in which people posted their favorite band because it covers every genre. Every genre, zegt hij dus. It covers every genre. Ik doe het ook even om een audio te kunnen synken hoor, dus ik wil even kijken of ik goed zit, want dat loopt niet helemaal synchroon beeld en geluid. Oké. En hij noemt de voorbeelden van ieder genre. Oké, begint hij met rock, progressive, en dan komen er een hele stel metal genres. Heavy metal, death metal, black metal, doom metal, folk metal, power metal, dark goth metal, etc. Oké, nou ja, het is op zich, ja, heel veel metal-liefhebbers denken misschien zo. En ik heb ook misschien ooit al zo gedacht, hoor, van elk genre. En als je dan in de metal-wereld leeft, dan zijn er heel veel verschillende subgenres van metal. En, nou ja, niks mis mee nogmaals. Ik was ook heel erg fan van allerlei soorten metal. En, nou ja, prima. Het is een metal forum, het is een forum van een metalband, dus helemaal goed. Nou, eerste reactie is al heel veelzeggend. Hier, volgende reactie. Eerste reactie moet ik zeggen. Lol at every genre. Dit is dus al iemand die een beetje deze persoon eigenlijk uitlacht. Degene die het topic begonnen is. Die zegt van lol at every genre. Ik bedoel, natuurlijk heb je andere genres. Bijvoorbeeld jazz en klassieke muziek en pop. En nou ja, ik kan nog wel even doorgaan. Maar het is elektronische muziek. Er zijn heel veel genres natuurlijk buiten metal. Maar hij gaat nog mee met het lijstje. Dus hij vult gewoon het lijstje in. Nou ja, oké, prima. Dit is ook wel een beetje zo typisch. Een beetje troll-achtig. Folk metal, gay. Power metal, gay. Ja, dat heb ik niks mee. Vind ik best wel homofoob eigenlijk. Maar ja, dus dit is al een beetje iemand. Dit is ook iemand die ik ken trouwens. Want hij was, nou ja, maakt niet uit. Het is iemand die ik ken en dit is best wel een beetje een troll eigenlijk in zekere zin. En hier gaan allemaal mensen. Dus. Oh, deze persoon heeft het al iets uitgebreid, zie ik nu. Hier zie je bijvoorbeeld ook classical. Hoewel het hier niet helemaal lekker staat. Classical. 70s prog. Reggae. Country. Blues. Jazz. Nou ja, hier staan wat meer al. Dus dit is al iets uitgebreider. Dus hier worden de genres al iets meer uitgebreid. Maar de meeste mensen nemen gewoon dit lijstje over. En de meeste mensen die
Nou ja, die gaan dus mee in dat het vooral metal genres zijn. En dat is nogmaals prima. En hier zegt de originele persoon ook: My list of genres was only an example. You can obviously add or remove any genre due to the fact that you may think a genre is quote-unquote gay. Nou ja, vind ik op zich een hele sympathieke reactie. Gewoon, nou ja, prima. Live and let live. Gewoon, doe wat je wilt. Voeg lekker toe wat je wilt. Het is gewoon leuk. Dingen delen met elkaar. Prima. Heb je nog wat mensen die gewoon meegaan, min of meer. Oh, dit is alweer een uitgebreider lijstje hier. Oké, nou ja, prima. Maar, oh, dit is... Dit is grappig. Iemand citeert mij. ik was altijd onder de naam Bierbommetje. Een naam die ik nog steeds wel eens gebruik als ik ergens me voor aanmeld en ik moet een soort schuilnaam opgeven. Is dit mijn vaste schuilnaam, Bierbommetje? En ik stond bekend als een Rammstein-fan. En iemand zegt, I think I'll pull a Bierbommetje. En heeft overal Rammstein ingevuld. Oké, ik was het helemaal vergeten eerlijk gezegd. Maar oké, ik was blijkbaar al... Ik was redelijk actief op dit forum, dus... En ja, ik had in ieder geval een identiteit. Ik was Rammstein-fan. Was ik ook zeker toen. Oké. Hier is ook weer iemand die redelijk sarcastisch reageert. Zout. It's true what they say about Opeth fans. Such diverse tastes. I mean, everything from heavy metal to power metal. En hier ook weer iemand die daar een beetje op ingaat. Not sure about the rest, but jazz, Opeth. Beetje sarcastisch. En iemand die erom lacht ook, die bericht van... Oh ja, zulke brede smaken. Alles van dit metalgenre tot dat metalgenre. Nou oké, dan gaan we even verder, want dit gaat ergens naartoe. Oké, volgende pagina. Want hier komt op een gegeven moment degene die mijn leven heeft veranderd. En hier is hij. Oké. NFU. Oké, NFU is echt een enorme belangrijke persoon in mijn leven. Hij heeft mijn leven best wel veranderd als rolmodel. Maar niet echt als een alleen maar positief rolmodel. Zoals ik dus in die video zoals ik in de video over VNV Nation vertelde, voelde ik me ook echt minder waardig vergeleken met hem. En hier komt dus NFU met een lijst van genres die alle andere lijstjes tot nu toe gewoon doet verbleken eigenlijk. Hij begint niet eens met metal. Hij begint met rock, classic rock, hard rock, progressive rock, psychedelia, jazz, folk, pop, female vocalist, male vocalist, heavy metal begint hij dan hier. En heeft hij hier even 1, 2, 3, 4, 5 metal genres. En daarna gaat hij gewoon verder met allerlei andere dingen. En dit is met enige afstand wel het meest brede lijstje tot nu toe eigenlijk. En hier staan ze. VNV Nation. Zijn favoriete industrial bands. Nou ja, ik ga niet in op wat industrial is, maar oké, het is in ieder geval, het staat dus tussen bands als de Beatles, Led Zeppelin, Pink Floyd, Elton John, Joni Mitchell en allerlei diverse artiesten. Marvin Gaye, Billie Holiday, Charles Mingus bij jazz. En vanaf het moment dat ik dus VNV Nation ging luisteren. En dit is dus niet de lijst waar ik door ben gaan luisteren. Maar op een gegeven moment had hij gewoon iets gezegd over VNV Nation als reactie op iemand anders. Die vroeg van, hey, VNV Nation, is dat een beetje wat? En hij reageerde toen van, ja, dat is nogal wat. Dus toen ben ik dat gaan luisteren. En toen was ik dus om wat betreft NFU. Ik dacht van, wauw.
dit is te gek en ik moet hem serieus gaan nemen. Want ik had een tijdje een verhouding met hem dat ik dacht van ja, wat een arrogante lul. En ik voelde me wel aangevallen door hem soms, maar uiteindelijk had ik zoiets van ja, het is ook een beetje arrogant. Maar toen ik dus via V-Nation ging luisteren, dat was een keerpunt. Van wow, oké, deze man weet gewoon alles van muziek. En dit lijstje is dus heilig geworden voor mij. Ik heb dit gecopy-paste en ik heb ook dit hele forum, het hele Opeth forum, heb ik helemaal doorgeploegd naar berichten van hem. En elke band die hij noemde, en vaak was het alleen dat hij iets noemde. En dan wist ik al van oké, hij omarmt dit. Heb ik allemaal genoteerd. Ik had ooit een bestandje. Ik heb het misschien nog wel ergens gemaild. Toen ik een keer van computer naar computer ging, heb ik het nog wel gemaild naar een mailadres, geloof ik. Maar ik kan het niet meer vinden, volgens mij. Maar het maakt ook helemaal niet uit. Maar ik had een episch bestand. Tekstbestand met alle artiesten die hij goedkeurde. En dat was echt een lijst. Er waren honderden namen misschien wel. Uit allerlei diverse hoeken dus. En vanaf die tijd ging ik al die bands luisteren. Dus ik heb al deze bands, ken ik redelijk goed. Misschien niet, ja, Little Anthony and the Imperials is ik best wel interessant. Dan vind ik Doo-Wop. Van, ja, oké. Heb ik al wat van geluisterd. Heeft nooit zoveel indruk gemaakt. Maar alles hierop heb ik geluisterd. Hier, klassieke muziek, Alban Berg. Kende ik helemaal niet. Vond ik aan het begin ook afschuwelijk. Dat is van die 12 toons muziek heet dat dan. Dat is dus muziek die zich niet houdt aan de gewone regels van melodieën. Het klinkt alsof ze maar wat doen. Het is heel, heel dissonant en ja, nou ja, ook weer fascinerend. Ik denk van wow, oké, dit bestaat dus ook. Interesting. Dit is ook wel een interessant weetje nog, dat de band Caravan, dat is dus een van zijn favoriete bands, en die hebben dus een nummer genaamd 9 Feet Underground. Heel lang nummer van 20 minuten. En daar heeft hij zich dus naar vernoemd. NFU is dus een afkorting van 9 Feet Underground. Dat is een nummer van de Britse band Caravan. Wat dus zijn favoriete progressieve rockband was. Dit lijstje wil ik gewoon een keer delen, omdat ik dus altijd heel bang ben geweest om dit te delen. Want ik had altijd zoiets van, ja, oké, wacht, nu moet ik even een stapje terug doen. Ik ga heel even een kleine pauze inlassen nu. Ik ga straks weer verder. Oké, ik ga het iets anders doen. Ik heb besloten om weer eens NFU's favoriete nummer misschien wel te luisteren. Dus het nummer 9 Feet Underground, dat horen jullie nu ook op de achtergrond. En het begint met een vrij lang instrumentaal stuk, dus ik denk, nou, daar kan ik misschien wel een beetje over praten. Nou, dit is dus het album. Het heet In the Land of Grey and Pink. En het is een album uit 1971. En ja, meer ga ik er niet over vertellen. Je hoort het wel een beetje. Maar ik had namelijk de realisatie dat ik wil gewoon delen wat mijn verhaal was. Want ik heb heel lang gehad dat ik dus al die muziek ben gaan luisteren die NFU te gek vond. Maar ik durfde dat niemand te vertellen. Ik durfde dat aan niemand te vertellen. En dat kwam dus omdat, even heel zwart-wit gesteld, hè? Dit is even een versimpeling, maar om het even duidelijk te maken. Mijn muzieksmaak was slecht, 100% slecht, en zijn muzieksmaak was 100% goed. En ik schaamde me daar diep voor. Dus dat creëerde gewoon een situatie van hij was een soort god en ik was niks. Echt gewoon niks. En het beste waar ik op kon hopen is om zo snel mogelijk zijn kennis over te nemen. Al zijn muzieksmaak te kopiëren in de hoop dat ik dan wel een waardig mens zou zijn. Maar ik durfde dus niemand te vertellen dat ik dus eigenlijk heel lang deze muziek helemaal niet kende.
Ik wilde eigenlijk me presenteren als iemand die altijd een goede muzieksmaak had. En dat schaamtevolle verleden waarin ik naar al die slechte bands luisterde, dat is gewoon nooit gebeurd, bij wijze van spreken. Het is helemaal niet exact zo gegaan, maar om even duidelijk te maken hoe het ongeveer was in mijn hoofd en in mijn ervaring. Dus heel lang heb ik echt achter de schermen allerlei muziek geluisterd die ik bijna niet deelde met mensen. Soms wel hoor, maar echt sporadisch. En ik wilde sowieso niet dat mensen wisten dat ik het van NFU had. Dat ik eigenlijk gewoon iemand anders muzieksmaak aan het emuleren was. Ik wilde dat absoluut niet kenbaar maken. Maar ja, bij deze wil ik dat dus doorbreken. Ik wil gewoon eerlijk zijn over mijn ontwikkeling op dit gebied. En ik merkte namelijk net, toen ik dit nummer weer even luisterde, dat ik er opeens veel meer open voor stond. En dat het me zelfs een beetje raakte. Vooral de tekst. En die wil ik ook straks wel even laten zien als de tekst begint. Want dat vind ik gewoon heel, ja... Ik kan het ook wel interpreteren als een soort bericht van NFU naar mij toe. Van, hey, het is oké. Niet dat de tekst dat echt zo uitdrukt, maar... Het is wel, ja, ik weet niet. Dus het is, ja, dat vond ik wel bijzonder. Ik voelde opeens me verbonden met dit nummer. Ik voelde me ook wel verbonden met NFU, maar dan op een positieve manier. Als gewoon één mens naar nog een mens. Allebei imperfect. We doen maar wat. En dat realiseer ik me ook. Want kijk, ik wil niks negatiefs zeggen over NFU natuurlijk. Want dat vind ik gewoon niet leuk. Dat ga ik niet doen. Ik bedoel, hij is ook gewoon een mens. Dat is het gewoon. Hij is ook gewoon een mens. En ik wil hem weer mens maken. Dus niet een god, maar een mens. En gewoon een mens die een muziekliefhebber is, waar ik misschien wel wat van kan leren. Maar misschien ook wel niet. Het hoeft helemaal niet. Geen verplichtingen. Ja, dat is het gewoon. Ik ga ondertussen ook wat koffie drinken hoor. Ja, ik zit wel gewoon weer wat helemaal te freestylen hier nu. Ja, wel een beetje over nagedacht dit. Ik ben geïnspireerd, maar ik ga even ondertussen koffie drinken. Dus ja, luister even naar deze muziek. Het is een lang nummer hoor. Het duurt 22 minuten 45. En dit was ook echt de tijd van dat soort lange nummers. Om even een klein geschiedenislesje voor mensen die het leuk vinden. Begin jaren 70 was echt de hoogtij... Sorry. Dat waren de hoogtijdagen van de progressieve of symfonische rock. En het was ook echt het hoogtepunt van de LP, de langspeelplaat. En dit hele nummer was dus één kant van een LP, van een vinyl LP. En mensen waren gewoon bezig, vooral in Groot-Brittannië eigenlijk, maar ook wel in Italië en Duitsland, om echt de grenzen van de rock op te zoeken. En ze wilden serieus genomen worden, denk ik. En ze wilden ambitieus zijn en gewoon experimenteren. En ook dus met hele lange nummers die complex waren, uit verschillende delen bestonden. En dit is dus een voorbeeld van zo'n nummer. Maar er zijn best wel veel van dat soort nummers. Yes, de band Yes, misschien bekend bij iedereen van Owner of a Lonely Heart. Die hebben ook in deze tijd echt een aantal van die lange nummers gemaakt. Zelfs 1 LP van Yes was gewoon 4 van die nummers. Van dit soort nummers. Twee LP's met 4 van dit soort nummers. Nou ja, ik vind het wel fascinerend. Oké, nu komen we een beetje bij de zang. Dus ik ga nu het even hierbij houden. Luister gewoon even naar dit nummer.
Oké, ik wil nog even wat zeggen, want kijk, als je die tekst dus leest, dan vind ik het sowieso, ja, loves a friend. Nou ja, dat vind ik sowieso mooi. Ja. En, nou ja, ik kan het ook interpreteren als een soort van, ja, all my love goes straight to you, all my love is you. Dit vind ik ook vooral mooi. Dat is het, even kijken hoor. Nou ja, dat is het tweede couplet, zeg maar. Dus for I see your world that is living. My mind is yours, yours is mine. Don't talk to me about forgiving. So much to do, no more time. Ja, het is niet super letterlijk te interpreteren, maar het gevoel en vooral dit my mind is yours, yours is mine. Dat is gewoon een ervaring die ik zo vaak gehad heb met hem. Dat ik dacht van, heb ik nog wel een eigen muzieksmaak? En, nou ja. Oké, nu komt er een heel dramatische break. Maar, ja, je kunt het nummer ook straks nog even wel luisteren. Ja, gewoon als ik die tekst lees, ik kan er wel wat mee. En ja, ik werd wel geraakt toen ik het net weer luisterde. Misschien nu niet zo heel erg, maar hier komen weer heel veel instrumentale stukjes. En het laatste stuk is ook weer heel interessant qua tekst. En vond ik ook wel heel mooi. Maar dat komt pas over een tijdje. Ik zou het wel interessant vinden als jullie dit nummer even luisteren en een keertje tegen me zeggen van, hey, wat vinden jullie van het nummer? Boeit het jullie of helemaal niet? Vind ik ook heel interessant. Als het jullie helemaal niks interesseert, vind ik ook heel verfrissend. Want ik heb dus dit nummer heel lang op een voetstuk gezet, waar ik helemaal niet bij kon. Want heel lang heb ik het geluisterd en ik vond helemaal niks. Of nou ja, niet helemaal niks, maar ik kon er niks mee. En het was gewoon zo wennen voor mij, heel veel van dit soort muziek. Ik luisterde nooit naar 60, 70 jaren muziek eigenlijk. Ik ben het allemaal gaan luisteren door NFU en niet door mijn vader. Hoewel mijn vader natuurlijk ook wel. Die is echt van die generatie natuurlijk. Maar toen interesseerde me het nooit. En dat komt denk ik ook een beetje doordat het mijn vader was. En ja, dat was gewoon geen cool rolmodel. En dit was een jongen van mijn leeftijd. Hij is een paar jaar ouder. Hij is nu 37. Hij wordt op de verkiezingsdag wordt hij 38. Nou ja, ik ben nu 34. Dus dat is op zich... Ja, dat is veel meer een peer, zeg maar, een leeftijdgenoot. En ja. Dus daardoor stond ik er veel meer voor open. Plus wat ik in die VNV Nation video zei, dat hij luisterde dus ook naar metal. Hij vond Metallica te gek, Megadeth. En nog een hele rij andere bands. Ja, Opeth uiteraard, waar ik ook enorm fan van was toen. Daarom ben ik op dat forum gegaan. Nou ja, in ieder geval, dit zijn gewoon even wat gedachtes. Ik ben gewoon benieuwd wat jullie ervan vinden. Ik wil het gewoon leren delen. En ja, al verdwijnt dit nummer weer, dan is het ook oké. Ik wil niet meer mijn identiteit ophangen aan alleen maar de muziek die ik luister. Dat heb ik heel lang dus gedaan. En het was dus heel lang zo dat, zolang ik muziek luisterde die hij goed vond, had ik in ieder geval het idee van oké, ik ben in ieder geval naar goede muziek aan het luisteren. En dat maakt me in ieder geval een goed mens. Maar heel vaak was het heel frustrerend en voelde ik me heel erg vervreemd van die muziek. Want ik kon er niet inkomen. Bijvoorbeeld heel veel jazz heb ik ook geluisterd. En dat was zo ver van mijn bedshow heel lang. Heel veel van die jazz. En ja, dat was dus een hele frustrerende, eenzame periode voor mij. En dat wil ik wel een keer ook gezegd hebben. Van het was echt, ik heb geworsteld. Ik heb diep in de put gezeten doordat ik echt het idee had van, ik vind deze muziek niet goed, dus ik ben een waardeloos mens. Of ik mis iets, dat is het ook. Ik mis iets. Dat is het, ja. Van, ik mis iets en ik haal niet alles uit het leven, want ik luister niet naar de beste muziek. Of het komt niet binnen in ieder geval. Ik luister er wel naar, maar het komt niet binnen. En dat was gewoon een heel naar gevoel. En ik heb mezelf echt afgestraft heel lang. Nou ja, ik wil het nu even hierbij houden. Het is, ja, ik ga hier waarschijnlijk wel verder op. En het doet me wel veel goed om dit te delen, merk ik gewoon. En ik heb echt hoop nu. En dat vind ik heel fijn. Dus ja, bedankt voor het luisteren. En nou ja,
Ik laat dit nummer even aflopen. Maar, want het laatste stuk zang vind ik ook eens heel mooi. En luister vooral even naar de tekst. Ik zal de tekst er wel even bij zetten straks. Als de tekst weer begint. Het duurt nog wel even hoor. Maar in ieder geval, dank jullie wel voor het luisteren. En tot de volgende keer. Doeg!